Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Portiers bij Zanzibar in Jan Thiel hebben zaterdagavond een militair aangehouden met drugs. Hij is direct overgedragen aan opsporingsambtenaren van de Koninklijke Marechaussee. De militair had een zakje cocaïne bij zich. Het gaat om een 24-jarige matroos van het schip Zijne Majesteit Zeeland. De man is meegenomen voor verhoor en daarna in afwachting van het onderzoek in vrijheid gesteld. Mocht hij daadwerkelijk schuldig worden bevonden voor het bezit van drugs, kan hij direct naar Nederland worden toegestuurd. Defensie heeft een zogenaamd zero tolerance beleid. De Zeeland, die vorige week hier op Curaçao komt, heeft als doel om drugsvervoer in de Caribische Zee tegen te gaan. Bij winkelcentrum Suikertuintje zijn zaterdagavond 2 mannen gepakt. Ze worden ervan verdacht een overval te hebben gepleegd op een juwelier in Suikertuintje. De politie kwam op Suikertuintje af nadat er een alarm was afgegaan. Daar aangetroffen vonden ze een 23-jarige man die net van een dak was afgesprongen en een 32-jarige man die zich had verstopt achter enkele dozen. Op het dak van Suikertuintje werd een tas met juwelen aangetroffen. Darius Lio Plantijn doet een emotionele oproep aan de parlementariërs van Curaçao. Vandaag begint de behandeling van de begroting 2019. Plantijn verzoekt de parlementariërs geen goedkeuring te geven aan welke bezuiniging dan ook op het gebied van onderwijs. Volgens hem is de bodem bereikt en kan er niet nog meer bezuinigd worden op het onderwijs. Enkele maanden geleden werd er bezuinigd op de schoonmaak op scholen en dat heeft geleid tot onhygiënische situaties. Hij hoopt dat het onderwijs in 2019 gevrijwaard blijft van verdere beknibbeling. Parlementariër voor de Socialistische Partij in Nederland Ronald van Raak vraagt de Curaçaose bevolking hem te steunen in zijn strijd tegen Shell. Dat doet hij via een videoboodschap op Facebook. Volgens hem betaalt Shell geen belasting en is dat ongekend. Hij wil dat ook op Curaçao de mensen eisen dat grote bedrijven als Shell daadwerkelijk belasting betalen. In de boodschap gaat hij ook in op de situatie in de midden jaren 80 toen Shell vertrok uit Curaçao en volgens hem voor honderden miljoenen aan vuiligheid op Curaçao achterliet. De voormalige minister-president van Curaçao, Ben Whiteman, begrijpt dat Van Raak tegen het systeem is dat Shell geen belasting hoeft te betalen. Tegelijkertijd zegt Whiteman vandaag in de Extra dat er hele nauwe contacten zijn tussen de huidige regering en het grote bedrijf Shell. Clyde van Putten, politicus op Sint-Eustatius, heeft een brief gestuurd aan de Nederlandse minister-president Mark Rutte, minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties Kasia Ollengren en secretaris Raymond Knoops. In de brief geeft hij aan dat Nederland direct de verkiezingen in maart 2019 op Sint-Eustatius toch moet door laten gaan. Nederland heeft dat eerder uitgesteld en volgens Van Putten handelt Nederland daarmee tegen verschillende internationale verdragen. Als Nederland dat niet doet, begint hij vandaag met een kort geding tegen de Nederlandse staat. Volgens Van Putten heeft elk volk ter wereld recht om zich om de zoveel tijd in een vrije en eerlijke verkiezingen uit te spreken over de volksvertegenwoordigers die ze willen hebben. De Nederlandse reisorganisatie Corendon verhuurt een 737-800 aan Divi Air. Deze 737 is dit weekend overgevlogen naar Curaçao. De Boeing wordt ingezet onder licentie van Divi en krijgt ook de Divi vluchtnummers. Vandaag wordt de eerste vlucht uitgevoerd van Curaçao naar Sint Maarten. Op het vliegtuig is ook de sticker van Divi te zien. Daarnaast wordt de 737 ingezet voor 2 vluchten per week naar Sao Paulo in Brazilië. De 737 vertrok zaterdagochtend vanuit Schiphol naar Reykjavik. Daar tankte het en vertrok het na een uur naar Halifax, Canada. Daar stond het weer een uur aan de grond om vervolgens de langste vlucht van de route te beginnen. Het vliegtuig was bijna 6 uur in de lucht en landde zaterdagavond om 6:15 op Curaçao. De honkbalselectie van Curaçao heeft de tweede plaats gewonnen tijdens de Copa de Béisbol de Caribe. Die vond plaats in Santo Domingo. Zaterdag won Curaçao nog met 12-2 van Aruba, maar in de finale was de Dominicaanse Republiek te sterk. Het werd 11-1 tegen Curaçao.
In Marokko hebben 164 landen het veelbesproken migratiepact in Marrakesh goedgekeurd. Het pact is een reeks afspraken in verband van de Verenigde Naties om de migratie van naar schatting 258 miljoen migranten in de wereld veilig en geordend te laten verlopen. Tegelijkertijd moeten politieke, economische en andere redenen waarom mensen hun land van herkomst verlaten worden teruggedrongen. In meer dan 10 landen, waaronder de Verenigde Staten en Hongarije, is verzet tegen de afspraken. Men vreest daar dat migranten er rechten aan gaan ontlenen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.